Jongens, laat je even horen. Goedemiddag. Wat een drukte daar. Waar ben je? In Friesland, Surhuis-de-Veen. Ja, we vieren de presentatie van nieuwe theaterleesboeken. Ja, die ben je correct gepresenteerd in Surhuis-de-Veen. Dat zijn beide theaterleesboeken. Er staan in beide boeken dus een soort van toneelstukjes die ben spelen, voorlezen kennen met oren. Nou ja, ten kennen ben met deze boeken theaterlezen. Want weet je, eigenlijk is het zo simpel. Praten, praten, praten met elkaar. Want dat is eigenlijk de enige manier dat we taal echt leren. Wij hebben als bibliotheek het initiatief genomen omdat wij het heel belangrijk vinden dat kinderen Fries lezen. Dus we hebben dat samen, zijn met de gemeente gaan praten. Die vinden dat heel belangrijk, de gemeentes in ons werkgebied. En met elkaar hebben we dit opgepakt. Dus alle scholen kunnen hier gebruik van maken. Wacht, ik vind het niet eerlijk. Ik vind dat elk kind een 2 boeken krijgt. Fantastisch, heel veel plezier en praat heel veel met elkaar. Veel plezier!